Welcome, welcome, welcome. All right, Steermensen, this is de augustus Lezing. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Dus Steermensen, we gaan even kijken wat komt op voor jullie Steermensen. En de 2 eerste week Steermensen is voor the Leo season, okay? Dus Steermensen, de Leo season heeft mee te maken met verandering, okay? Leo season is altijd snel, fast, okay? Snel, snel, snel. En als we komen naar de Leo season, de Leo season is vuur, aggression. Dus pas even op. De derde week en vierde week heb je mee te maken met de maagseason. De maagseason is de season van je zus of je broer. Zodiac sign. Dus dat is just so positive. Dus geniet hier van de positive energy in de maand van augustus. Augustus is altijd goed voor jullie stier van wekens door dat de Leo season de 2 eerste week op de frequentie van 5, 6 en 7. Jullie zijn ook 5, 6 en 7. Dus de frequentie en energy in de eerste deel van de maand is goed. Als je kijkt naar de derde en de vierde week, is je eigen zodiac energy van de aarde. Dat is de energy van de maag season. Dus stier, we gaan even kijken. In de eerste huis heb je mee te maken met een weeskalperson. Deze weeskalperson is tussen de leeftijd van tussen de leeftijd van 18 en 45, oké? Nou, deze weeskalperson, deze weeskalperson is, deze weeskalperson heeft iets gedaan. Deze weeskalperson is in iemands huis ingebroken en iets heeft gedaan. Nou, ik ken een situatie dat deze weeskalperson is in iemands huis is geweest en zet some sort of a scam device aan mensen apparaten, zodra hij of zij kunnen some sort of informatie weghalen van iemand apparaat, oké? Dus deze persoon heeft access en ging in iemand huis om informatie of iets te plaatsen aan iemand laptop, iemand desktop, om data en informatie te krijgen aan de volste benodigdheid. Dus this can be a corrupt private detector that sets some sort of a device of lastering device in iemand house of iemand property, okay. Dan we gaan even kijken de tweede huis. De tweede huis is de huis van jullie stier. Het is positive. Jullie stier gaat some sort of a new contractual overeenkomst even gaan tekenen. Dus dat is zeer positief. Er is veel connection van zakelijk. Oké, het is meer zakelijk of jullie gaan samen wonen. Oké, dus jullie gaan samen je inkomsten gaan delen. Dus dat is zeer positief. Dus jullie stiermensen krijgen een positive year. Month in augustus. En ook year. Omdat jullie yearlezing was ook goed. Als we bekijken de derde huis, alle mensen dat doet iets met internet sales of online sales, dat soort dingen. Zeer positief. Absolutely. Geen vragen hierover. Maar het is zo goed dat je bent gestrest. Oké, dus als je doet iets online, misschien krijg je heel veel vragen aan voor whatever service of dienst of product dat je verkoopt. Maar het is gewoon 9 van bochel. Dat is zeer goed. Aan de andere kant, sommige van jullie dames is veelzorgende. Je maakt je
zorgen over een situatie, je maakt je zorgen vanwege een stoor. Dat je bent verliefd op iemand, je stelt jezelf de vraag, als de persoon is ook verliefd op jou en het is ja. Dus ik zie dat sommige van jullie dames is echt zorgzaamheid. Je maakt je zorgen vanwege een stoor dat je bent echt verliefd op iemand en je vraagt jezelf af, voelt dat persoon hetzelfde voor jou? Ja, dat is geen vraag daaraan, ja. Oké. Als we bekijken de vierde huis is de huis van work, jezelf, je family. Oké. Dus de vierde huis is altijd iets over family. Maar een workcollega is ook gezien als je work family. Oké. Dus er is iets met jullie, stierman en een kreef. En de overheid gaat jullie stier even helpen om een conflict tussen u en een kreef om te benaderen. Oké? Dus de overheid gaat jullie stierman beschermt en je gaat winnen. Omdat de overheid zit jullie stierman om te helpen en ga je beschermd om tegen deze kreef op. Oké? Dus whatever de conflict is dat jullie stierman heeft, jullie stierman krijgt hulp vanuit de overheid. Dat gaat je steunen om deze kreef uit je organisatie of institution weg te halen. Of als het is ook een scheiding, jullie stiermannen gaat best wel winnen, oké? Dus ik zie dat de overheid gaat jullie stiermannen even steunen, oké? Dus er zijn verschillende situaties, dat is hier, maar het is best wel positief, oké? Dus whatever een rechtszaak, jullie stierman gaat een huge rechtszaak winnen en jullie stierman gaat ook de steun van de overheid krijgen om dit op te lossen. Als we bekijken de vijfde huis is de huis van vriendschappen, maar het is ook een huis waar voor sommige van jullie is een vriendin, maar het komt op als een leeuwvrouw. Dus je weet precies wie deze vriendin is of deze persoon is. En deze leeuwpersoon geen waardigheid uitkomst naar situatie. Omdat de rechter is in de omgekeer en de rechter komt keihard op een vrouw. Om de rechter nou recognize wie deze vrouw is. Deze vrouw komt op als een watervrouw, een leeuwvrouw, een schorpionvrouw of het is niet jullie stier, het komt op als een vriend of een kennis van jou. Oké, dus jullie stier, het is niet jullie, het is een vriend of een kennis van jullie. En ik ken ook een corrupt person dat verbruikt zijn krachten in de verkeerde manier. Dus de rechter komt keihard op aan een vrouw, oké. Als we kijken naar de zesde huis heeft mee te maken met conflicts thuis. Oké, huge conflicts thuis. Iets komt tot een eind. Er komt een huge conflict thuis, stier. En de conflict heeft iets mee te maken, want ik zie jullie stier zijn boos. Jullie stier zijn zo boos. Echt boos. Jullie stier zijn zo boos. Dat jullie stier is zoiets als, nee, ga weg uit mijn huis. Oké, dus ik zie some sort of a conflict komt op met some sort of a chaos dat mensen brengen in je huis. En je gaat even zeggen, hey, ga weg met je chaos. Ik wil geen chaos in mijn huis of ik wil geen chaos in mijn leven. Oké. Dus ik zie dat some sort of a brief komt en ik kan have mee te maken met een persoon en ik zie zoveel anger, boosheid. En dit gebeurt in je huis dat iemand misschien komt met chaos en je gaat zeggen nee. Oké. Dan willen we kijken de energie van de hermit. Dat is in de 7 house. Nou, 7 house is over
getrouwd, samenleven, goede vrienden, contractual overeenkomst. En daar is iets dat is nou boven water gekomen over iemand. We weten niet precies wie is deze persoon. Deze persoon is in the seventh house. Dus het kan een weeskal, een kreef. En het zit mee te maken met weeskal en kreef. De indruk op weeskal en kreef. Dus de weeskal en een kreef. Een eind voor een weeskal en een kreef. Omdat mens is nou van op de hoogte de samenwerking van een weeskal en een kreef en wat deze mensen heeft gedaan. So you see, the seventh house is over contractual. Dus deze twee mensen, een kreef en een weeskal, kunnen creëren some sort of a illegal contractual overeenkomst. En ik zie een eind voor deze mensen. Nou, als we bekijken de 8th house. De 8th house is over geheim. Dus voor jullie stier mannen, omdat ik zie de energie van de emperor. Sommige van jullie stier gaat achterkomen de geheim over je vader. Oké. Sommige van jullie stier komen over de geheim van je vrouwen. Sommige van jullie stier komen over de geheim van een scorpion. En wat de scorpion was aan het doen. Sommige van jullie is boos omdat je verloren je loyalty en respect voor een persoon. Om achter te komen wat een persoon heeft gedaan. Nou, we weten niet wie is deze persoon en wat deze persoon heeft gedaan. Maar een persoon was niet kosher, je komt daarachter, oké? Dus some sort of een geheim, de 8th house heeft mee te maken met geheimhouden. Wat mensen deden zonder u om te weten. Dit kan je helpen, ik heb een series What's the Tea, maar het is alleen in Engels. Maar de What's the Tea kan laat je weten wat is de geheim, wie is de persoon en wat is daar uitgekomen, oké? Als we bekijken, we zien de energie van de 9th house. Nou, de energie van de 9th house in de maand van augustus, ga even kijken bij de algemeen lezing. Het heeft mee te maken een eind, een abrupt eind, de tower. Dat betekent dat Mars is in Aries een abrupt eind. Then we have the energy van death in de 9th house in de algemeen lezing. Dus whatever zit in de algemeen lezing heeft een effect op iedereen zodiac teken in de maand van augustus, oké? En we zien een eind, oké, omdat de corporation institution is nou achtergekomen how a group of mensen co-create some sort of a chaos surrounding a witgoed, a house of a property, that mensen verbruiken this house of this property om even geld van te verdienen. En mensen gaan nou inzicht krijgen en achterkomen de chaos wat een groep van mensen heeft gecreëerd. This komt tot een abrupt ending. Was a corporation institution now is achtergekomen en heeft inzicht en recognize wat deze groep van mensen heeft gedaan. Dus in this 9th house heeft mee te maken met buitenlandse mensen. Dus een groep van buitenlandse mensen wordt opgepakt vanwege dat mens is nou achtergekomen dat een groep van buitenlandse mensen vervalse dingen, creëer documentatie en have some sort of a manier dat deze mensen krijgen geld om de volksheid, oké? En mensen is nou van op de hoogte wat deze mensen heeft gedaan. Als we bekijken de energie van de 10th house. De 10th house is over work and career. Zakelijke collega's en dat soort dingen. En wat we zien daarin is dat mensen is nou achterkomen dat een manager of een boss of een supervisor vervolgens de informatie van een collega en gaf het aan zijn kinderen, moeder of zijn kinderen, oké? Dus there is some sort of a fraudulent situatie wat een man heeft gedaan of creëert. En het is zo als deze persoon maakt misbruik van zijn collega informatie, zodra hij some sort of a nieuwe start te geven aan
zijn family of zijn personal endeavors. Dus dit is iemand dat have about the family en probeert te verbruiken informatie van zijn collega om aan deze mensen aan te geven. Dames en heren, je wil niet weten dat deze dingen gebeuren. Mensen is echt niet normaal. Mensen doen dingen als mensen hebben macht, mensen access dingen en doet dingen dat is niet van toepassing. Oké? En mensen gaan nou recognize wat deze collega of coworker heeft gedaan. Dus mensen krijgen nou een inzicht van chaos dat een coworker of een collega heeft gecreëerd. Als we bekijken de 11 huis, geen goede nieuws voor een waterman. Oké. Sommige van jullie STIER is connected met de waterman. Mensen nou recognize dat deze waterman en een collega, de collega kan een Leo, een STIER, een Scorpion, at some sort of affair. Oké. Dus jullie komen achter dat deze collega had some sort of a connectie met een Leo. Oké. Dus het zoals als jullie STIER is nou van op de hoogte dat deze collega slaapt rond. En had some sort of a connection, relatie met een Leo person. En ja, het is zo het says, deze collega en een Leo had some sort of a geheim hook-up affair. En dat komt uit. Omdat mensen was daar niet van op de hoogte. Mensen was niet van op de hoogte wat was aan de hand. En nu mensen krijgen inzicht en hebben heel veel informatie door tekstbrieven, tekstmessage. En krijgt de informatie over wat een collega heeft gedaan. Dus dames en heren, this is een waterman collega. Okay, and this waterman collega and a Leo had some sort of a affair. Okay, verleiding. Deze person verleidt mensen. Deze person heeft multiple verkering met mensen op de workfloor. En jullie STIER is nou achtergekomen wat deze person heeft gedaan. Oké, en dat deze person aan de waarheid niet vertelt over een verkering dat hij of zij had met een Leo. Dus er is heel veel dingen dat komen boven water in de maand van augustus. En het is zoiets als jullie STIER is nou blij dat alles is boven water gekomen, omdat jullie STIER heeft een grote inzicht in een situatie. Jullie STIER krijgen meer inzicht in een situatie dat een collega, een waterman collega, had niet de waarheid gesproken. Oké. En jullie STIER is nou van op de hoogte en krijgt inzicht in een situatie, omdat het was zo als deze person zit je te verleiden. Maar nu jullie STIER hebben bewijs over deze collega. Dus een man is nou onder some sort of inzicht van de politie. De politie is nou onto een man. Voor jullie STIER, dus is iemand dat is een foute boel. Oké? Deze man is een karmatic person. Voor sommige van jullie, je had some sort of a hook-up, some sort of a affair met deze man. En nu je gaat echt achterkomen dat deze man is een foute boel. Oké, deze man doet dingen dat is niet in geheim. Oké, deze man maakt misbruik van zijn machten. Oké, door te misleiden andere mensen om dingen te doen. Dus de eerste weken gebruik je innerlijke wijsheid. Oké, tweede week, het is over bekijken dingen echt stukje voor stukje. Oké.
De derde week, het is over echt full op on whatever the issue en de situatie is. En de laatste week is er over genezen. Dus met alles wat gebeurt in de eerste 3 weken van augustus, je gaat even tijd uitnemen voor jezelf om te genezen. Dus er is heel veel informatie dat komt op je naartoe. En je hebt tijd om even achterhoud te stoppen. Even tijd voor jezelf om te nemen. Controleer alles wat je hebt binnengekregen, bekijk het voor jezelf. Oké? En de twee positive energies dat jullie hebben, is dat daar is positieve kansen, kom op je pad. En ik zie een verandering in je leven. En het heeft iets mee te maken met je werk of je career. Voor de mensen die werken, voor de mensen die niet werken, het heeft iets mee te maken met dingen om te verhuizen, omdat soms soort van conflicts is in je leven door andere mensen. Mensen van buiten brengen conflicts in je eigen woning of in je leven en dat wil je niet. En je gaat even nadenken om een beslissing om dit te stoppen, oké? En dat is best wel goed. Dames en heren, ik wens je succes in deze week. Niet vergeten, thumbs up, zodat de video wordt doorgeleverd aan andere mensen. Het gaat met de video wordt opgepikt door andere mensen, oké? Want je zit in, de video moet verspreid worden. Dus geef een thumbs up. Namaste.